De grote droogte. Dit zijn de woorden die de Heer richtte tot Jeremia naar aanleiding van de grote droogte. Juda treurt, de steden kwijnen weg. In het zwart gehuld zit de bevolking op de grond. Jammerklachten klinken uit Jeruzalem. De rijken sturen hun krechten om water. Ze komen bij de putten, maar water vinden ze niet. Met lege kruiken keren ze terug. Verslagen en beschaamd houden ze hun gezicht bedekt. De aarde is ontzet over haar eigen opbrengst, want het heeft niet geregend op het land. De boeren staan verslagen, ze houden hun gezicht bedekt. Ja, zelfs de hinde in het veld laat het jong dat ze wierp in de steek, want er is geen groen. Op kale heuvels happen wilde ezels als jakhalzen naar adem. Hun ogen breken, want er is geen gras. Heer, al getuigen onze wandaden tegen ons, grijp toch in omwille van uw naam. Talloze malen waren wij ontrouw, wij hebben tegen u gezondigd. Bron van hoop voor Israël, redder in tijden van nood, waarom bent u als een vreemdeling in dit land, als een reiziger die maar één nacht blijft? Waarom bent u als een radeloze man, als een soldaat die ons niet kan redden? U bent toch in ons midden, Heer, wij behoren u toch toe? Laat ons niet in de steek. De Heer zegt over dit volk, maar al te graag dwalen ze weg, ze sparen hun voeten niet. De Heer schept geen behagen meer in hen. Nu brengt hij hun wandaden in rekening, nu bestraft hij hun zonden. De Heer zegt tegen mij, bid niet voor het welzijn van dit volk. Ook al vasten ze, ik zal niet naar hun smeekbeden luisteren. Ook al brengen ze brandoffers en graanoffers, die zullen mij niet behagen. Ik zal hen vernietigen met het zwaard, de honger en de pest. Ik zei, ach Heer, mijn God, hun profeten verkondigen, het zwaard zal jullie bespaard blijven en jullie zullen geen honger lijden. Ik schenk jullie blijvende vrede in dit land. De Heer antwoordde, die profeten verkondigen leugens en dat in mijn naam. Ik heb hen niet gezonden, hun niets opgedragen, niet tot hen gesproken. De visioenen die ze profeteren zijn leugens, waarzeggerij, holle woorden en eigen verzinsels. Daarom, dit zegt de Heer over de profeten die ik niet gezonden heb, maar die in mijn naam profeteren dat dit land niet door het zwaard en honger zal worden getroffen. Zij zullen zelf door het zwaard en de honger omkomen. En de straten van Jeruzalem zullen bezaaid liggen met de lijken van hun toehoorders, geveld door de honger en het zwaard. Er zal niemand zijn die hen en hun vrouwen, zonen en dochters begraaft. Zo stort ik hun eigen kwaad over hen uit. Zeg tegen hen, laat mijn ogen vloeien van tranen, nacht en dag. Ogen, kom niet tot rust, want mijn volk is deerlijk verwond. Niet te helen is zijn letsel. Als ik naar de akkers ga, zie ik ze liggen, geveld door het zwaard. Als ik de stad in ga, zie ik ze liggen, uitgeteerd door de honger. Zelfs profeten, zelfs priesters komen terecht in een onbekend land. Hebt u Juda verworpen? Hebt u van Sion een afkeer gekregen? Waarom hebt u ons zo hard geslagen dat er geen genezing voor ons is? Wij hoopten op vrede, maar vrede bleef uit. Wij verwachten genezing, maar angst overviel ons. Heer, wij bekennen schuld en de schuld van onze voorouders. Wij hebben tegen u gezondigd. Maar verstoot ons toch niet, doe het niet, omwille van uw naam. Ontluister uw troon toch niet. Denk aan uw verbond met ons. Verbreek het niet. Brengen de nietige goden van andere volken soms regen? Of schenkt de hemel buien uit zichzelf? U, de Heer, onze God, doet dat toch? Wij vestigen onze hoop op u, want u hebt alles gemaakt. De Heer zei tegen mij, zelfs al zouden Mozes en Samuel voor mij staan, dan nog zou ik dit volk geen gehoor geven. Stuur het weg. Laat het uit mijn ogen verdwijnen. En als ze vragen waar ze naartoe moeten, zeg dan, dit zegt de Heer. Wie bestemd is voor de pest, naar de pest. Wie bestemd is voor het zwaard, naar het zwaard. Wie bestemd is voor de honger, naar de honger. Wie bestemd is voor het ballingsoord, naar het ballingsoord. Ik zal vier machten op hen afsturen, spreekt de Heer. Het zwaard om te doden, honden om weg te sleuren, roofvogels en wilde dieren om te verscheuren en te verslinden. Omdat koning Manasse van Juda, de zoon van Hiskia, in Jeruzalem gedaan heeft, maak ik hen tot een afschrikwekkend voorbeeld voor alle koninkrijken op aarde. Jeruzalem, wie is nog met je begaan? Wie zal om jou een klaaglied aanheffen? Wie zal nog naar je toe komen en vragen hoe het met je is? Je hebt me verlaten, spreekt de Heer. Je hebt me de rug toegekeerd. Daarom hef ik mijn hand op en sla ik je neer. Ik ben mijn mededogen moe. Ik verwaag je uit de steden van het land. Ik beroof je van je kinderen. Ik zal mijn volk ombrengen.
want het heeft zijn leven niet gebeterd. Er zullen meer weduwen zijn dan zandkorrels aan de zee. Op de moeders van jonge soldaten stuur ik geweldenaars af op het heetst van de dag. Ik tref hen onverhoeds met angst en ontzetting. Moeders die 7 kinderen gebaard hebben, zullen bezwijken en in onmacht vallen. Hun zon gaat onder op klaarlichte dag. Ze worden van hun hoop beroofd en staan te schande. En wie het overleeft, lever ik uit aan het zwaard. Geef ik aan zijn vijanden prijs, spreekt de Heer.